4 maanden nam Linda Westerhof deze kapsalon in de Harkema oer. Daarnaast had ze een kapperszaak in de Tienje. Zo'n oorwieken binnen de kapsalons verplichte ticht. Maar oerietstype, die krijgt ze net. Wij en volle ondernemers vallen boeten de boord. Ze budget per kwartaal. En ja, dan vallen de meeste mensen der boeten. En dat was 20% omzetverlies haar. En daar kom je dan net ontdaan. Werd trog je daar geen rug op haar. Je krijg je dus geen stiepen? Nee, helemaal niks. 0 euro. Reden genoeg om mij te dwaan onder het landelijke protest. De kappers gaan net massaal naar Den Haag. Maar daarbinnen liet ze acties bij de kapsalons. We gaan ten klanten zijn kunnen komen om een bakje koffie. Hè, voor de mensen die belangstelling hebben. We gaan voor de mensen een stukje zoethout. Dan kunnen we mij snel op een houtje bieden. Dus op die manier en mij een spandoek boeten. En ja, op die manier wat aandacht heeft voor de vereniging. Lang kan de sluiting van Westerhof net meer worden. Er wordt geen omzet draait. Maar haar 3 personeelsleden moeten wel betalen worden. Hun salarissen gaat nou van mijn spaarpot al. Ja, dus als ze dat wat overigens regelen hier in Den Haag, dan ik gewoon terugbetalen kunnen krijgen. De kappers hopen dat het protest Joert wat uithelpt. En dat de regels voor coronastypen onpast worden. Fatsoenlijke steun voor elke ondernemer. En 100% schadeloos is net eens nodig. Maar als je mij 0 euro hier uit de strijd komt, dan gaat dat gewoon net maar redden. En het jouwste keer we natuurlijk zo snel mogelijk iepen.